Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben Jill, het is vandaag donderdag en ik heb vandaag geslapen met mijn haar los. Ik denk namelijk dat er iets beter is. Ik wil het vandaag misschien gaan stylen. Ik heb trouwens gisteren echt een mega bestelling gedaan bij Forever 21. Die komt over 2 tot 5 werkdagen binnen, dus ik hoop volgende week. Want dit weekend gaan Mariette en ik een vakantie boeken. En misschien dat we volgend weekend al op vakantie gaan. Dus dan is het wel chill als ik allemaal nieuwe dingen heb. En ik heb voor het eerst in mijn leven een badpak besteld. En ik hoop echt dat hij mooi zit. Ik hou echt van badpakken. Op de een of andere manier vind ik dat ook de laatste tijd mooier als een bikini of zo. Dus, oh mijn god. Ik voel me echt belabberd gewoon door dit weer. Ik ga straks editen. Vanavond komt mijn moeder als het goed is langs. Verder weet ik het niet zo goed vandaag. Morgen komt Mariette en daar heb ik echt heel veel zin in. Dan gaan we morgen naar de zomerfeesten. Daar heb ik ook echt heel veel zin in. Dus ja, eindelijk. Oké. Nou, ik ga mezelf een beetje fatsoeneren. Arspip. Oh, oké. Zou je daar uit ruimte kijken, Pip? Gaan we Milan wakker maken? Ja. Oké, ik ga me opmaken. Het is altijd een beetje een trouble met dit weer, wat je nou precies gaat doen met je make-up. Ik vind mezelf gewoon wel het mooiste met foundation, dus ik ga dat gewoon heel mild aanbrengen. Met concealer eerst. Ik moet mijn beauty blender echt een keer schoonmaken. Hij begint een beetje te ruiken ook. Hij ruikt niet meer zo lekker. Hij ruikt een beetje naar nat water of zo. Ik maak me tegenwoordig trouwens altijd op in de slaapkamer. Omdat ik dan gewoon best licht heb. En gewoon ook al zien hoe het er echt uitziet, zeg maar, als ik foundation op doe en zo. Ik heb nog wel eens last van vlekken. Weet je waar ik trouwens van baal? Ik heb hier zo'n super grote pigmentvlek. Ik vind het echt zo lelijk. Milan, ik kwam er laatst pas voor het eerst achter. Dit soort zomerdagen zie je die natuurlijk weer. Ik heb straks wel echt een super lekker idee om te doen met eten. Een hele lekkere salade. En er werd mij gevraagd na die pasta salade of ik vaker zeg maar zo'n makkelijk en kort recept wilde delen. Dus dat ga ik vandaag ook weer doen. Ik ben benieuwd naar de meiden onder ons. Hebben jullie een aangepaste make-up routine voor dit weer, zeg maar? Ik denk dat zo'n aangepaste make-up routine niet eens een heel verkeerd idee is. Altijd als ik deze lipkleuren opdoe, krijg ik altijd de vraag welke ik gebruik. Ik gebruik dus als lip liner Soar van MAC. En daaroverheen doe ik Faux, ook van MAC. Oké, ik ben er klaar mee. Ik ga lekker video's kijken en vakanties bekijken. Voor mij Mariette. En zweten op de bank. Oh ja, trouwens, super stom. Gisteren is onze stoel toch omgewaaid. Dan ligt hier ook allemaal karton. Maar nu moeten we nog even omhoog hijsen. Maar ik heb Milan's hulp daarbij nodig, want dat ding is zo zwaar. Maar ik weet ook niet of ik hem daar wil laten staan waar hij nu staat. Omdat ik gewoon merk dat dat niet echt de plek is waar we het meeste zitten. We zitten toch wel het meeste in die hoek. Of in een andere hoek. Maar ja, nou ja, dat is niet echt een hoek trouwens. Er was trouwens net iets super geks bij Pip. Ze dronk water uit het zwembadje. En zoals jullie gisteren hebben kunnen zien, heb ik die gewoon gevuld met water. Er zit niks geks in, geen chloor, helemaal niks. En ineens gedroeg ze zich heel erg angstig naar ons toe. En liep ze ook een beetje sluipend. Dus ik dacht, misschien is ze gestoken of zo. Maar ze hield haar kaken ook echt heel erg op elkaar. Dus ik stond al echt met het telefoonnummer van de dierenarts in mijn hand. En toen heb ik haar een brokje gegeven. En uiteindelijk ben ik met haar gaan spelen. En nu lijkt alles wel weer oké te zijn. Ze is nu gewoon heel moe. Ze ligt nou te slapen. Maar ik maakte me wel een beetje zorgen. Het is natuurlijk ook heel gevaarlijk voor dieren als ze worden gestoken in een keel of zo. Met Pip, gaat alles weer goed? Gaat het weer goed met Pip? Goed. Goed, met een zachte G. Ik merk wel nu ik weer terug ben in Nijmegen, dat ik wel weer steeds meer de neiging heb om Nijmegen te gaan praten. Daar is Milan iets minder blij mee. Die vindt de zachte G altijd een beetje lelijk of zo. Maar goed. Ik deed straks toch nog een poging om haar los te doen, maar het is veel te warm om je haar los te doen. Holy shit, check wat hier voorbij komt. Allemaal feestgangers.
Ziet er wel gezellig uit. Het is echt al de derde keer deze week. Volgens mij maakt die boot echt overuren. Oké, ik ga vandaag weer even een receptje met jullie delen. Ik ga salade maken met drumsticks. Dat betekent, ik heb hier een ovenschaal. Hier ga ik de drumsticks in doen. Zorg dat je niet in aanraking komt met de kip. En zeg maar, het vlees wat hier omheen zit, ga ik straks verwerken in de salade. Met dit warme weer weet je gewoon niet zo goed wat je allemaal moet eten. Dus ik zet deze heel van de kant. Want die gaat zo de oven in. Dan pak ik weer mijn welbekende pasta schaal erbij. En wat heb ik hier alvast ingedaan? Ik heb hier al ingedaan rucola en ijsbergsla. Dat is namelijk gewoon de basis. Dus sla. En wat ga ik weer doen? Ik ga weer pijnboompitjes roosteren. Dat vind ik gewoon simpelweg lekker, volgens mij bij elke salade. Ik heb trouwens super veel foto's binnengekregen van allemaal toffe kijkers die de salade van mij hebben nagemaakt. Echt super leuk. Ik word er echt heel vrolijk van. Nou, wederom, mocht je de vorige video niet gezien hebben, pijnboompitten branden super snel aan. Dus blijf daarbij aanwezig. Je kunt ondertussen wel iets anders gaan doen, maar echt blijf het roeren. Ga niet uit de keuken weg in ieder geval. En dan kan uiteraard de kip de oven in. Ik heb helaas geen komkommer meer, maar ik raad je eigenlijk wel aan om ook komkommer in dit recept te stoppen. In ieder geval gaat erin mozzarella, ik gebruik een citroentje en ik gebruik cherry tomaatjes. Hou echt wederom weer die pijnboompitjes in de gaten, want ik hoor ze gewoon al roosteren hier. Ondertussen ga ik de cherry tomaatjes doormidden snijden en die stop ik dan bij de salade in de saladeschaal. Dan snij ik de citroen ook even doormidden. En ik doe wat van het citroensap over de salade. Dat doe je gewoon door je citroen fijn te knijpen. De pijnboompitten erbij. En de mozzarella. Er zit hier water in het zakje, dus ik ga hem heel even afgieten. Je kunt de balletjes ook nog kleiner maken. En wat ik dan toch nog even ga doen, is er een uitje snijden. En die ga ik er ook bij toevoegen. Zo. En de kip is klaar. Oh, dat ruikt zo lekker. Heel snel lopen. En dan is je eten klaar. Kippenboutjes met salade. En dat gaan we nu lekker opeten. Eet smakelijk! Wesley en Carlijn zijn er en wij gaan heel veel naar de zomerfeesten. Het is nog een uurtje, maar mijn moeder is net ook nog heel veel op visite geweest. En nu gaan we heel even kijken wat er allemaal te doen is aan de Waalkade en in de stad. Ik ben er nog niet geweest, dus ik heb er best wel veel zin in. Een piplicht zit hier op de grond. En ik heb echt afgetrapte sneakers aangedaan, omdat het overal plakt en zo. En als mensen op mijn tenen gaan staan, vind ik het niet zo heel chill. Sokken. Zijn balletsokken. Balletsokken. Oh ja. Ziet er niet uit. Niet zo. Nou, ik kan het goed. Netjes hoor, Milan. Milan kan heel goed dansen, wist je dat? Dat meen ik oprecht. Maar goed, wij gaan naar de stad. Harde muziek komt er nu aan. Het is in ieder geval nog erg levendig hier. En heel erg gezellig. Echt weer oldschool Nijmegen. Ik hou er echt van. We'll be right back.
klaar. Maar we gaan nu dus nog heel even proberen om nog een beestje te vangen. Voor Pip. En voor mij. Het zal wel leuk zijn. Wie weet. Oh! Bijna! Hij is zo lief. Je hebt alle beertjes omgegooid. Hij kilt hem. Ja! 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 Tada! Ja! Ja, dankjewel. Oh. Oké, wij zijn terug uit de stad en het is serieus. 4:45. En Wesley en ik zijn gewoon de hele tijd Pokémon aan het spelen. Ik ben van level 4 was ik vanmiddag. En nu ben ik bijna level 8. Het slaat echt nergens op, maar ik vind het echt een verslavend spel. En het was trouwens echt super gezellig in de stad. En heel toevallig, ik kwam Fleur tegen. En Fleur is het meisje waarmee ik ben naar haar toe gegaan voor Make-A-Wish. Een tijdje terug, met Enzo was dat toen en met Dee. En ja, heel bijzonder dat ik haar weer tegenkwam. Ze herkende me ook meteen, echt super leuk. Dus daar heb ik ook nog even mee gekletst. En ik ben helemaal niet moe. Ik ben volgens mij echt al lang over mijn slaap heen. Ik ook. Ik ben ook lekker wazig wel. Kut zo, ik ben twee weg. Ik heb een ei. Oh. No. Oh nee. Fuck. Wat een kut, sorry. Maar goed, wij zijn dus nog lekker... 500 XP. 500 XP? Oh. Wij zijn dus nog lekker Pokémon aan het spelen. En Carlijn is al naar huis. Die kwam ook later, dus die was met een aparte auto. Ik ben benieuwd hoe laat we uiteindelijk gaan slapen. Maar je zult het zien in het volgende shot. Oké, het is 7:00 PM. De treinen komen alweer voorbij. Holy moly. Volgens mij ben ik echt wel nooit zo lang wakker gebleven. Oh jawel, heb ik echt een dag doorgehaald. Maar het is echt super laat. Of heel vroeg, hoe je het ook wil bekijken. Het is in ieder geval weer dicht. Dus ik ga nu echt slapen als malle en dan waarschijnlijk ben ik heel laat wakker. Maar ja, so be it. Voor een keertje mag dat best, vind ik. Ik moet morgen alleen nog wel even editen en ik weet niet hoe laat Mariette komt. Volgens mij is dat Wesley. Ja. Nou, ik ga nog heel snel een rondje doen met Pip. Want die is ook wakker geworden. Die zit hier nu. Maar ik denk dat Pip nog wel even een plasje moet doen, hè. Ja, gaan we nog even wandelen? Gaan we daarna weer slapen? Maar goed, ik ga bij deze dus de vlog afsluiten. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. Welterusten. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei doei!